Welcome, Steer mensen. This is the monthly lezing. Oh, no, sorry. The weekly lezing van de week of 20 tot en met 26. Oké, Steer mensen. Nou, wat zien wij? Onderzoek over een Scorpion en zijn partner. En leugens en deceptiveness van een weeskalman en de getrouwde. Some sort of a relatie. Okay. Steermensen, je geheim is here. Some sort of a geheim over how jij en een Sagittarian of jij en een Ramley of een boodschatten een heleboel informatie komt uit. Nou, double whammy, 14 is 5 verandering voor een maak en een boodschappenpersoon. Dus mensen nou komen achter dat de boodschappenpersoon in de land, misschien in het buitenland is. De boodschappenpersoon heeft gelicht een bedrieger. Een onderzoek is nou plaatsgenomen over een buitenlandse persoon. Dat is een boodschapper en een maakpersoon. Here is manager, supervisor, people, mensen, authority recognize that a steer en een boodschapperperson in het buitenland had zo'n grote geheim gehouden. Mensen komen achter de leugens en deceptiveness van een tweelingman. Deze tweelingman en zijn lover forfeited some sort of a contract on the false benodigdheid. Verdriet voor deze mensen, omdat mensen recognize dat deze tweelingman en zijn partner hebben some sort of a eerlijk spelletje gedaan om de valse benodigdheid en een onderzoek is nou plaatsgenomen. Dus deze tweelingman had gelogen over een contract en dat zijn partner was wel diegene. En nou een onderzoek is geplaatst omdat de Scorpion recognize dat is niet waar, oké? A Scorpion recognized the leugens and the deceptiveness that it is niet waar. Dus deze tweelingman forfeit some sort of a contract voor zijn lover, which is a Ramley of a boodschappenperson, en geeft ze some sort of a new start. En nou mensen aanpakken deze Ramley of boodschappenperson en mensen is nou van op de hoogte. Dus een steermaak of stenbock person recognize dat deze Ramley of boodschappenperson krijgt some sort of a documentatie from a steermaak en stenbock vrouw. Deze vrouw is from het buitenland or is een buitenland mensen. En deze steerman of vrouw forfeit een situatie zodra een Ramley of boodschapper person kon some sort of a contract in de verleden. Dus nu een onderzoek is geplaatst en die recognize dat deze jonge dame is die buitenvrouw of de buitenmeisje van een tweelingman. En deze tweelingman is getrouwd, maar hij heeft een jonge dame in het buitenland en gebruikt een steermaak of stenbockvrouw data en informatie om deze jonge vrouw een nieuwe start te geven. Dus ik zie nou dat een steerman gaat even vertellen wat precies is gebeurd. Een steerman besloten dat het geheim dat hij houdt met de boodschappenperson en een maakperson, dat hij gaat het even opgeven. Vanwege dat ze zijn in de problemen gekomen. Dus is de situatie dat een jong Ramley of boodschappenperson wil een nieuwe start. Maar ik zie dat een steermaak of stenbock person staan daar en deze vrouw denkt, nee, ga niet lukken. Ik zie dat jullie stiervrouw zit om na te denken, Jezus. En ik zie dat in de weekend jullie stiervrouw dat hebben een kind, dat is een Ramley of boodschappenperson. Of is een jong kind dat je leiding geven, dat deze kind heeft heel veel geheim. En deze kind, deze kind heeft some sort of a contract gekregen, is niet door de juiste richting.
En ik zie dat een onderzoek is nou geplaatst om deze jonge dame. Oké? Dus het is zoiets als jullie stiermensen. Misschien is je dochter, je zoon. Dat is een Ramlee of boodschappenperson. You recognize dat de kind have some sort of a new contract of krijger om de volste benodigdheid. De politie, domesticate is politie, oké. Politie is now on the onderzoek hoe a young Ramlee of boodschappenperson had some sort of a contract gekregen. And recognize dat tweelingman was degene dat geeft deze person some sort of a nieuwe contract, oké? En deze, weet je, het is een situatie waar jullie hebben mee te maken met een scorpion. Een scorpion man is onder some sort of a onderzoek, een politie zit een scorpion man, some sort of a onderzoek. Deze scorpion man was jullie stiermensen grote vijand. Een tweelingman is ook onder some sort of onderzoek. Die onderzoek hoe een tweelingman heeft een contract gekregen. Mensen nou recognize dat de tweelingman dat is getrouwd had een jonge dame in het buitenland. En deze tweelingman heeft samen met een stierman some sort of a nieuw contract in de verleden gecreëerd voor deze jonge dame. Bij de verbruiken van een Taurus, Virgo, Capricorn woman informatie. Dus ik zie alles is nou, alles val in het plaats nou waar nou mensen recognize de geheim dat jullie stiermensen had gehouden. En de geheim dat jullie stiermensen met de boodschappen man of vrouw in het buitenland hebben. En hoe jullie stiermensen samen met een boodschapper man of vrouw, de jonge dame in Nederlands gebracht om de volste benodigdheid door de dubbel en kopie van een stiermaker of steenbok data en informatie. Dus deze stiermaker of steenbok person zit niet te spelen, want deze stiermaker of steenbok person heeft alle documentatie, data en informatie en weet dat deze jonge dame is door iemand in hoge authority ingebracht van wekens door dat. En notaris was degene dat tekent de documentatie van deze steenbok vrouw, moeder, toen de moeder overlijden was. En die weet dat die vrouw was een Amerikaner. Dus leugens en deceptiveness come out. En deze stiermaker of steenbok heeft gevraagd om een onderzoek hierin te gaan doen. En nou, die zit echt een scorpion man even te bekijken en recognize dat deze scorpion man is connected in creëren some sort of a contract voor een tweelingman, side piece chick vanuit het buitenland. Dus een heleboel informatie komt vrij. Dus maandag, whoever this boodschapper person, this is a buitenland boodschapper person, have some sort of a geheim. It come out omdat de tweelingman komt achter hoe zijn vrouw had some sort of a contract in Nederlands te komen. Omdat deze tweelingman komt achter dat een boodschappervrouw was degene samen met een stierman heeft some sort of a new contract geformuleerd. Dus mensen kunnen in Nederland binnenkomen. Dus dit is een human smuggling operatie. Dat was aan de gang voor een heel lange tijd. En deze tweelingman nou recognize hoe zijn vrouw of hoe zijn sidepiece chick is in Nederland gekomen. Is door some sort of a smuggling human smuggle operation dat is gebeurd. En het heeft mee te maken met een stier, een maag en een boodschapper. En dat is hoe de maag en de boodschapper krijgt deze jonge dame in Nederland onder de data van deze steenbokvrouw. Dus
Het is een situatie waar de stemboekvrouw recognized dat en al zit te zeggen, iemand anders verbruikt met data en informatie. En deze stembokvrouw was van op de hoogte dat iemand verbruikt haar scorpionvrouw informatie en iemand verbruikt haar informatie en haar houdersinformatie en ze stond stevig op haar schoenen. Alsjeblieft, kunnen jullie deze onderzoek? En nou komt op hoe een jonge Ramli of Boodschatten is in Nederland gekomen en krijgt een contract. En die komt achter dat een tweelingman is degene dat regelt voor some sort of a contract voor deze jonge dame in Nederland te komen. Ik zie verdriet omdat domesticata is politie zit een onderzoek te plaatsen bij deze dame. Ik zie verdriet voor deze dame en verdriet. Sommige van jullie dat hebben mee te maken met een scorpionvrouw op de workvloer. Some sort of onderzoek komt en mensen recognize dat deze scorpionvrouw heeft iets gedaan. En het is een situatie waar mensen komen in Nederland onder valse benodigdheid. En het is de geheim van een steerman en een boodschappenvrouw in het buitenland. Dat deze kunnen recruiters of zo. Dat verkocht data en informatie, work permit. En geven aan mensen in Nederland te komen. Het komt allemaal uit omdat de domesticaten, de politie, zit nou om te bekijken een scorpionman en zijn vrouw. Hoe een scorpionman en zijn vrouw is in Nederland terechtgekomen. En die gaat echt aan de tweelingman even gaan recognize dat de tweelingman is degene dat creëert some sort of getrouwde documentatie voor een vrouw of some sort of overeenkomst voor een vrouw dat die kunnen in Nederland komen. Dus het is een situatie dat het ziet niet goed uit. Ik ga het even tegen jullie zeggen. Dus ik wens jullie veel succes.